Zullen denken, je wat had er nou mij om ik hier elke zeepkisten meenemen wil van minimaal 30 centimeter hechten. Die koe ik zo snel net vinden. Ze binnen poer in die extra deal. Nou duidelijk wordt wat de plan van familie binnen. Extra gas uit de groen en er worden nieuwe velden aan boord. 30 centimeter, dat ben we nou al zakken. Dus dan mijn machine, hoe het dan eruit komt te zien, als dit als nog een keer erbij komt. Dus dit is net wat we willen. Extra bijendelgongen zien je van de consequenties van de extra winning. Een officieel winningsplan is er nog net, maar van wat er bekend is, ben ze aardig schrokken. Het kwam dus uit het mat in deze hoeveelheid, dus de hoeveelheid gas die ze extra winnen willen. Dus de gevolgen voor het mierskip daarbij, het hele wettersysteem wat voor komt te staan. Het drinkwettersysteem van Vitens komt voor te staan. Ja, dat binnen trillingen, meer effect op trillingen, 30 centimeter boeiendelgong. Ja, dat zijn zaken waar je net op zit te wachten. De provincie had nog net officieel een reactie doen, maar liet weten dat ze in lijn met ooradviezen je poer op tjen binnen. Neffens familie is nog niet definitief, want er komt nog een advies van onderzoeksinstituut TNO en het staatstoezicht op de mijnen. De minister is eindje besluit baas. Het volgeleid bij de minister, maar dat wil net zeggen, dus er wordt nooit een kabinet formeerd. Wij hebben die op mijn initiatief alle bestuurders van de gemeenten die dit rekken, vregen om tafel te komen om te zien wat we mogelijk doen kunnen. Want ja, wij willen gewoon eigenlijk altijd door deze liedse gasvelden gaat. Dan willen wij mogelijk toch echt meer vroeg krijgen, meer inspraak, elke keer erop zien om hier dit een halt te roepen. De bodem is goed, het zit erin, want wie weet ik helemaal net wat er maar gebeurt als het eruit helft. Ik bedoel, het zakje is één ding, maar wat gebeurt er nog meer met bij hem? Dat weten we helemaal net. Dus nee, we hebben wel ik wil net een grens wezen, maar wie weet hoe daar met de mensen is, wie weet hoe die mensen de psychisch ontdaan binnen, ophouden ermee, niks, niente. Er moet gewoon actie komen en ik vind eigenlijk dat we gewoon die actie nou starten moeten.